Het lied van de spreeuw, zo heet het derde boek van Octavie Wolters uit Masniel. Inspiratie voor het prentenboek zijn haar eigen levenslessen en die speciale plek in de Limburgse natuur bij Boekoel. Het is een soort van ingeslepen gewoonte geworden. Ik kan niet meer zingen. Ik moet hier iedere avond even her. Ik ken het hier. Als je ergens maar één keer komt, dan zie je niet alles, want toen weet je niet alles. En hier weet ik alles. Ik ken de beesten die zitten, de roofvogels. En door steeds opnieuw naar dezelfde plek te gaan, gaan ze dieper kijken, leer ze beter kennen. Vergeet niet te zingen over de nacht, zei de uil. De nacht in al zijn kleuren. Het donker is niet zwart, maar alle kleuren bij elkaar. Als je goed kijkt, zie je het. Ik zou het niet willen labelen als een typisch kinderboek. Nee. Ik denk dat volwassenen ook gewoon door het poëtische en het filosofische en ook door, het zijn toch wel vrij artistieke prenten, zich er ook zeker door aangesproken kunnen voelen. Dat hoop ik althans. Dit boek is eigenlijk het eerste project waarbij ik ze verenigd heb. Het schrijven en het beeldende werk. Sowieso begint alles bij beeld in mijn kop. De woorden komen altijd pas later. Dit boek ook. Ik heb eerst heel veel prenten gemaakt met een heel vaag verhaalidee. En het echte verhaal is pas gekomen toen ik op 3/4 of zo van de prenten zoot. Ik denk dat het beeldende, dat is toch het allerbelangrijkste, denk ik. En woorden vloeien door bij mij uit voort. Als ik schreef ik ook heel beeldend. Vergeet niet te zingen over hoe mooi een bloem kan verdorren, zei het roodborstje. Als de blaadjes van papier worden en je hun stemmen hoort knisperen in de wind. Ze zeggen, alles gaat voorbij. Maar dat is niet erg, want er komt weer iets nieuws. Wat ik heel erg in mijn werk probeer, is op zoek te gaan naar wat ons als mensheid bindt. Want wij denken allemaal wel dat wij nu in deze eeuw zoveel slimmer zijn of meer kennen of in techniek zoveel vooruit zijn als die mensen die in de middeleeuwen of in de prehistorie leefden. Maar dat is helemaal niet zo. In de basis zijn we precies hetzelfde als die mensen van toen. Als ons kind ziek is, reageren we precies hetzelfde als de middeleeuwen of als de prehistorische mens. Dan werden we bang of dan werden we bezorgd als een dierbare ziek is of als de dood nadert. We reageren gewoon instinctief hetzelfde als iedereen wat ons voor is gegaan. En ik zoek daarher in mijn werk en ik probeer ook heel erg om open te zijn over mijn gevoelens en over mijn emoties en over mijn depressie en over mijn angsten en wie ik functioneer en wie ik doe in het mens en wat ik zie en wat ik ervaar om te raken aan die kern en om andere mensen te laten zien van wat ze voelen, dat is normaal, dat is niet gek. En ik probeer in die onderlaag die verbinding te zoeken. Dat is wat ik doe in mijn boek en in mijn schrijven. Vergeet niet te zingen over het leven, zei de eend. Leven lijkt soms zo moeilijk, maar het is het eenvoudigste dat er is. Het enige dat je hoeft te doen is bestaan. Dat is meer dan genoeg. Wat ik wil zeggen is van gang af van dat hogere doel en dat enorme najagen van iets hoogs en iets moois en iets groots. Maar blijf nu in het kleine en geniet van het eenvoudige en zie het mooie wat heel dicht om me heen zit.